Aniek. Welkom in het bijzonder aan de wethouder Wieke Damsma, van Theo Bovens en uiteraard aan alle die hier hebben metgewerkt aan dit project. Ook het comité van aanbevelingen willen we nog even noemen. Vandaag is het eindelijk zoiets. De presentatie van Kakkerstolenmeijer, een spierling van kinderliedjes. Het Kakkerstolenmeijer uit het boek. Ik weet niet of wij ook ergens wat illustraties. Ja, we hebben vandaag speciaal in levende lijven. Dus mag ik u voorstellen, het Kakkerstolenmeijer. En samen met het Kakkerstolenmanneke maken we vandaag een plezierige middag van. Goedemiddag jongens en meisjes, goedemiddag dames en heren. De welgekleurde streek stelt zich tot taak om het spreken, lezen en schrijven van de Maastrichter taal te stimuleren en om de belangstelling voor de stad Maastricht te verhogen. Dank u wel, Portoos. Het wordt op de vrijdagmiddag. Ik weet de dag nog goed. Mensen en jongens, dames en heren, beschreven het voorjaar van 2010. Heel toevallig, al 30 jaar heel toevallig staan op dat moment. Jullie gaf in nee, dat er middenideeën worden daar geboren. Wow, alsjeblieft. Nu ongeveer trouwens die liedjes die niet zelf zingen, hè. Je kan er een cd opzetten. En ik denk dat die kleinkinderen misschien het sneller hoe gaat. En aan die kant gaat. En dit het zien dat daar een keer Sint-Pietersberg ligt. Of daar in de heek misschien wel iets eerstens lieveren. De schallenbellen, de kinderkoercoach, bij alle inzingsessies als gedurende gezag van gewoon skiën. Dat is niet aan, sorry, dat is niet aantrekking worden. Niet toegespraakt door een gemeente of wat die moest dan doen. Ja, toen is dat weer niet zo in de weken gezien. Een echt Kakkerstolen boeket. En voor jou nog een vraag, denk ik ook. Kijk eens aan. Heel erg bedankt voor de inzet. Dus eigenlijk zie de Maastrichtse liedjeskijers de veulen want zo moet deze gedachte wel voor dus het eerste exemplaar uitreiken aan Theo Bovens, de zoon van Theo Bovens. Ja, zeg je dan een bovenspreus of zo de microfoon in de hand? Dat wordt je niet vragen, dat is absurd, maar goed. Op de eerste plaats, dankjewel voor dat magnifieke boek Kakkerstolenmeijer. En ik hoorde dus even, zoals ik tijdens de wc natuurlijk heb gekend. Dat had gedacht, dat is toch niet het geval, dat is teruggegeven. Inderdaad, is het voor mezelf al een hele goede moment dat ik dit krijg. Van ooit de eeuwige.